Dit is de fiets van Gosse van der Meer van Surhuizen. De fiets stiet nou binnen, maar die hier eens hier rieden matten. Op het NK Fieldrieden in Surhuisterveen. Ik ben denk 4 een hele week alleen heel raar vallen in namen in de wereldbekercross daar. En sindsdien zit ik aan de kant, of lees ik op de bank. Ja, deze kans kreeg ik nooit weg. Maar eigenlijk hak ik geen andere keuze dan gewoon net mij te doen. Favoriet hier net West snijn, dat is Mathieu van der Poel. Doch zie hij goed meerieden kin, tinkt er. Ja, als het protte oren jongens zijn, als het natuurlijk Lars van Raak, Corné van Kessel, David van der Poel. Die jongens zijn op dit moment ik nog gewoon een maatje te grut voor mij. Maar ze is maar voort daarachter, ze is eigenlijk wel mijn peerman dat ze gewoon voor dezelfde plakken vechten. En dat is wel heel spannend. Hoi, Gosse. Hey, hallo. Hoe is het? Ja, best. Ja, rij niet hè? Nee, klopt. Bent klaar voor morgen? Ja, we moeten morgen meteen al weg. Ja, maar dat is het parcours nog goed, hè? Ja, dat is nog goed. U hebt het beste parcours nog. Het is gevroren vannacht. Hoor. Ik ben net zulke hoge treden. Ja, dat is wel vrij. Nee, niet zo hoog, ze zijn een beetje lang. Maar deze is weer hoger. Ja, ik ken nog geen trappen naar beneden rijden, dus ik moet eigenlijk altijd zo. En dan mijn voet droog hoor, en dan een stap naar beneden. Dit jouw dus ook al, dat is gewoon net riedenkist. Nee, ja, als hier ik zit, dit is een trap. Kan je misschien wel goed op de camera zien. Zie je, zit een dikke raan onder. En ja, dan vooral aan het einde van zo'n wedstrijd heen, aan jaloer, dan ben je gewoon een keer oneens, juist net zo goed meer. Dus verkeerde stappen. Nou, en ik kom maar in een verkeerde stap te doen, blauw hingen, pats, knibbel erop. Ja, en dan lees ik gewoon een paar maanden uit en dan is het gewoon klaar. Ja, ik kan alleen nog maar mijn schouders ophalen. Hey Gosse, we zijn nog hard bij de finish. Ja. Wat doe je nou komende snijden? Wat is de morgen? Nou, morgen ben ik hier al bij de vrouwen natuurlijk. Hè. Dat is altijd wel mooi. En snijden ben ik gewoon bij mijn kameraden aan het aanmoedigen. En ja, die mannen voor en raas. En ja, hier een beetje aanmoedigen. En ja, een beetje denken van ja, kijk hoe mij dan wilt. Maar ja.